De jas kan wel uit, want werkverzetting in dit sompige gebied gaat net zomaar. Dochs binnen er hier in de Mierden, bij Twiesel, 18 vrijwilligers uit 12 landen in het Spier. Om mij te helpen de natuur te onderhouden. En die help kan beheerder Staatsbosbeheer heel goed broeken. Dus dit stuk is al een aantal jaren net meer. En we willen toch graag vrij houden van BM. En dan wordt het eigenlijk zo heel gauw bos. En om dat te voorkomen, ja, het alternatief zou zijn om maar heel dure machines dit te meen. Nou, dit is in principe een volle goedkoper methode en het is echt nog beter. Deze vrijwilligers binnen zo'n 2 weken lang aan het werk. En net alleen nog in dit ouderwetse heerlaan, maar ook op orenplakken in dit natuurgebied. Ze binnen hier om in de kunde te komen met orenculturen. 2 Russische dames hebben bewust voor Rusland gekozen. We choose the Netherlands because we want to learn more about people who live here and about the nature. En daar moeten zij wel haar best voor doen. Dat ken ik oors, zo'n je zeggen. Maar het is wel een goed keer bewezen om er eens in het boeteland te zijn. En wat het harde werk aanbelangt, binnen de 2 zusters wel wat wend. In summers we spend in the village with our grandmother. And we always help her to pick up potatoes and different vegetables. So we are professionals. Yes. Yeah. Very shy. It's easy for us.